De ene zijn dood en de andere zijn brood. Zo'n spultje is het. Nou, goeie. Goedemorgen. Goedemorgen. Wat ben je aan het doen? Ik ben aan het mooien. Juist. Het is mooi waar. En de groen die, is een beetje bewerkelijker geworden, want het weer goed weer vanzelf. En vooral de klaaigroen. Dat kan je wel zien, daar zit er zo onder. Maar goed, ik kan hem wel aardig knap in de groen krijgen. Ja. En nou ja, het is de tijd dat de ram weer achter de moertjes omgaan, dus het is een al warmer heet in het veld. Is dat dan van jou Ingrid feest? Of, Ja, ik ben boetenmensje. Ik ben van oorsprong onderwijzer geweest. Maar jij, een feestje malje, dat is mijn tweede natuur. Ik moet daar nog even in je zetten. Je gaat in je zetten, want je rent een rail daar naar de sleertag in. En dan weer ik nog maar even. Hè. Ik stek met de schep in de groen. Zo, daar glidt het erin. ja. Dat wil zeggen dat daar het railtje zit. Even zien. Oeh. Ja, hier zit er. Ja, daar is er. Boom. Nou springt er goed. Nou ja, je kan wel begrijpen als ze mal in de klem komt, dan is er kastje wel. Nou, dan roggelen we daar wat groen bij in. Stakje erbij. Stakje erbij. En klaar is. Ja, wat betekent het voor jou dan, dat mallen vangen? Boetenwijze, de vrijheid. Je bent eigenlijk op jacht. Hak hem goed zet, zit er door een keer, zit er hem al in. Nou, dat soort dingen, dat, ja. Ik vind het prachtig, ja. Zit er dan het echte gelok voor jou in? Ja, ja. De jacht en het visje en het mallen vangen, dat jet bij mij. Dat kan ik net zonder. Dat kan ik absoluut net zonder. Nee. Ik ben in opdracht van de boer en soms gaat het voor de jacht terug. Dan doe ik het geen prestatie, ben ik aan het mallen vangen. En nou, dat vindt de boer zeer welkom, want die gaan een hekel in het staal fretten aan die modder, aan de mollebulten. Dus hoe keeler het loon van mollebulten, hoe beter het voor de boeren en voor het vee, voor de kei. Had je ook een hekel aan die malm? Nou, in principe net. Want Timmy Loon, dat kan mij net vallen schelen. Maar ik had er wel aardigheid aan en ik had er verdienwedage bij. Ja. Want ja, de maltjes die leven haast net meer natuurlijk. Nee, die ben woorden. Ja. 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 En dan gaan ze in een hamer of zo, hoe iets ook iets. Nee, die bleven in het longen achter. Die zijn voor de dieren des velds. Daar hebben we wel de raafvogels en wat iets meer zijn, wordt er wel meer red. Riegers of neem maar op. Ja, die worden wel weer oppikt. Die komen wel weer lonen. Dus het is een kringloop. Hè? De ene zijn dood en de andere zijn brood. Zo'n spultje is het.